zitten alweer eventjes in april, maar ik moest nog steeds mijn maart favoriete filmpje doen. En ik dacht eerst van, ik ben een beetje laat, zal ik het nog wel of zal ik het nog niet doen? En ik dacht, nou, weet je wat, ik heb gewoon zin om mijn favoriete product van de afgelopen maand, of nou van de vorige maand, te laten zien. Dus laat ik maar gewoon een filmpje opnemen waarin ik ze laat zien. Hopelijk vinden jullie het niet erg dat het ietsje later is en vinden jullie het alsnog leuk om naar te kijken. Deze maand heb ik eigenlijk niet zo heel erg veel favorieten. Ik moest ook echt eventjes nadenken van wat waren nou mijn favoriete producten. Want ik heb sowieso gewoon nog dingen die ik al eerder in favoriete films heb laten zien. Zoals de Caramel Flirt oogschaduw van de Body Shop. Of de Maybelline Crème oogschaduw in On & On Bronze. Dat zijn gewoon echt vaste favorieten die ik vrijwel elke dag gebruik. Maar ja, om die nou elke week in een video te laten zien is ook een beetje veel. Maar er zijn toch nog deze maand wel een paar hele fijne nieuwe ontdekkingen geweest. Die ik toch wel even heel erg leuk vind om te laten zien. Omdat ze wel echt de moeite waard zijn. Eén daarvan, dat is deze. Dit is de Eye Booster 2-in-1 Lash Boosting Eyeliner plus Serum van het merk Physicians Formula. Dat is een merk wat in Nederland niet echt te koop is. Of volgens mij echt helemaal niet. Of niet in de winkel. En ik heb deze online besteld bij iHerb.com. Daar bestel ik ook mijn kwasten van Real Techniques. En die hebben echt hele goede prijzen. En ze zijn ook niet zo duur om te verzenden. En toen zat ik een beetje rond te kijken wat ze nog meer hadden. Want ik bestelde eigenlijk alleen maar kwasten. En toen kwam ik dus deze eyeliner tegen. En het idee achter deze eyeliner is dat die je wimpers helpt groeien. Dat is best leuk. Maar ik zat een beetje de reviews te lezen. En die waren allemaal zo positief. En niet eens omdat het je wimpers zou helpen groeien. Maar vooral omdat het gewoon zo'n fijne eyeliner is. En dat snap ik ook wel. Want het is een soort pen eyeliner. Zoals je die nu ook al vaker van andere merken ziet. Maar hij heeft gewoon echt haartjes als kwastje. En dat werkt zo ontzettend fijn. En het is een hele vloeibare substantie. Waardoor die echt zo foesh over je oog heen gaat. En je kan er heel erg precies mee werken. En ik moet heel eerlijk zeggen dat sinds dat ik deze heb, nou dat is nu ongeveer een maand, dat ik gewoon eigenlijk geen enkele andere eyeliner meer heb aangeraakt. Volgens mij heb ik deze echt serieus elke dag van maart gebruikt. Dit is de zwarte. Hij is er nog in het bruin in elk geval. Dus die ga ik binnenkort ook nog even bestellen. Ik wacht even totdat de nieuwe kwasten van Real Techniques bij iHerb verkrijgbaar zijn. Want er komt een nieuwe kwastenset met Duo Fiber kwasten uit van Real Techniques. En die is limited edition. En die wil ik uiteraard heel erg graag hebben. Dus als ik die ga bestellen, dan bestel ik meteen, ik denk nog sowieso een extra zwarte en een donkerbruine mee. Want deze is echt fantastisch. Afgelopen maand was ik ook bij een productpresentatie van Kruidvat. En daar werden de nieuwe producten voor het komende voorjaar, eigenlijk voorjaar zomer, gepresenteerd. En één daarvan, dat is deze. Dit is de Cherry Bloom Eau de Toilette van de Master Perfumer. De Master Perfumer is de goedkope parfumlijn van Kruidvat zelf. En als je het ziet staan, dan denk je van, huh? Is dit Kruidvat? En bovendien, het is echt super goedkoop. In elk geval voor een parfum. Volgens mij zijn deze €7,99 voor 50 ml. Nou, dat is echt een hele nette prijs. En dit is de nieuwe geur die binnenkort in de winkels ligt. Volgens mij ligt die half april in de winkel. Dus wat dat betreft is het niet zo heel erg dat ik deze video nu later opneem. En dit is dus de Cherry Bloom Eau de Toilette. En deze bevat onder andere framboos, cherry blossom, kersenbloesem natuurlijk en blond wood. Dan moet ik heel eerlijk zeggen, ik heb werkelijk geen idee wat ik me bij blond hout voor moet stellen. Misschien dat het een iets zachtere noot is dan van die hele zware houterige geuren. Maar goed, ik laat het niet voor niets zien, want ik vind hem zo ontzettend lekker. Echt, ja, ik ben sowieso dol op eau de toilettes met cherry blossom erin. Bijvoorbeeld Japanese cherry blossom van de Body Shop vind ik heerlijk. Dat is echt mijn absolute favoriete eau de toilette van de Body Shop. En ik heb van Vrouw Canard heb ik ook eentje met cherry blossom. Het is gewoon echt een hele lekkere vrouwen, ja, een zachte vrouwelijke geur. En sowieso altijd als er cherry blossom in zit. En deze die is net weer even wat anders dan de andere geuren die ik al heb. En hij is zo lekker. Ja, ik kan er verder niet heel veel meer van maken. Als je de noten zo ziet, dan denk je, zeker van het framboos en cherry blossom, dan denk je van, dat is heel erg zoet. Maar dat valt heel erg mee. En het is gewoon echt een hele zachte vrouwelijke geur. Ik zal er nog een review over schrijven tegen de tijd dat hij een beetje in de winkels gaat komen. En dan zal ik mijn best doen om nog iets duidelijker de boel te beschrijven. En wat overigens ook nog echt
opmerkelijk is hieraan, is dat de geur echt heel erg lang blijft hangen. Ik moet zeggen, hij blijft volgens mij nog langer hangen dan bijvoorbeeld mijn Eau de Toilette van Marc Jacobs. Dus nou, dat zegt al best wel veel. Ik heb vanochtend weer opgedaan. Hij ruikt gewoon echt heerlijk. Dus als deze in de winkel komt, ga hem kopen. Ik realiseer me dat ik eigenlijk helemaal geen logische volgorde in de producten heb die ik nu ga noemen. Of die ik aan het noemen ben. Want ik heb een aantal make-up favorieten en ik doe alles kriskras door elkaar. Maakt niet uit. Een favoriete nagellak van deze maand, dat is deze. Dit is Peach and Love van Bourjois. En dit is van de So Luck Glossy serie. Die belooft tot 10 dagen te blijven zitten. Nou, 10 dagen is een beetje overdreven. Hij blijft wel goed zitten overigens. En de reden dat ik deze zo ontzettend mooi vind, is omdat dit echt de perfecte lichtroze kleur voor mij is. En ik heb echt, nou, ik vrees dat ik ruim 100 à, ja, ik denk wel iets van 100 roze lakken in mijn stash heb, als het er niet meer zijn. En om heel eerlijk te zijn, er is gewoon, ik ben nog steeds op zoek naar de perfecte roze lak. Of nee, eigenlijk niet meer. Want ik denk dat ik het in deze heb gevonden. En hij is zo ontzettend mooi. En hij dekt in 2 laagjes. Dat is vaak ook een probleem met lichtroze nagellakken. Dat ze niet goed dekken. Maar deze, ja, hij dekt gewoon mooi. Hij blijft goed zitten. Hij droogt snel. En ik vind deze ook heel erg mooi met goud glitter eroverheen. Dat heb ik wel eens in een artikel laten zien. Ja, het is gewoon echt een hele mooie nagellak. Het is een van de nieuwere series. En die zijn nu te koop. In de video waarin ik liet zien welke producten ik voor mijn haar gebruik, vertelde ik dat ik aan het minderen ben met het wassen van mijn haar. Wat echt heel erg lastig is, omdat ik echt over mijn hele leven al elke dag mijn haar was. Inmiddels ben ik daar dus een beetje van af aan het stappen. Ik was het nu om de dag. Dus wat ik nu de laatste tijd heel veel heb gebruikt is droog shampoo. En deze van Batiste vind ik heel erg fijn. Ik was nooit fan van droog shampoos. Ik had er eentje van Sias. Ik heb hem van Antelon geprobeerd. En nog van Kruidvat zelf. En nog van een ander merk wat duurder was. Vond ik gewoon echt helemaal niks. En toen dacht ik, nou weet je wat, laat ik deze nog maar eens een kans geven. En wat aan deze zo fijn is, is dat hij echt het poeder, ja, het is natuurlijk, het droog shampoo is poeder. Het poeder is heel erg fijn van structuur. Dus als je het erop spreekt, nou ja, laat je het natuurlijk even zitten. Vervolgens borstel je het uit. Dan voel je dat poeder niet meer zitten. Dus dit is een van de weinige droog shampoos die ik in elk geval tot nu toe heb getest. Of eigenlijk de enige. Die gewoon echt heel erg fijn is. En hierdoor vind ik het ook nog enigszins haalbaar om mijn haar om de dag te wassen. Ik heb bijvoorbeeld nu heb ik het dan weer gisteren gewassen. Dus vandaar dat ik het nu ook wel vast doe. Zodat het er even iets beter uitziet. Maar met zo'n droog shampoo van, in elk geval deze van Batiste, vind ik dat het allemaal nog wel te doen is om het een beetje af te bouwen. Deze maand werd ook het nieuws bekend dat Sephora Nederland gaat verlaten. Echt, laat ik zo zeggen, ik vind het jammer. Want er verdwijnen gewoon een aantal hele leuke merken. Aan de andere kant, veel merken zijn ook nog wel online verkrijgbaar. En ik ben ook nog wel eens af en toe in het buitenland dat ik daar iets kan kopen. Het is niet zo, ik had nooit een Sephora in de buurt. Nou, van niet heel dichtbij. Dus daardoor kwam ik er niet zo vaak. Dus misschien 2 keer per jaar of zo. Dus vandaar dat ik ook weer niet heel erg, rouwerig ben dat Sephora nu uit Nederland weggaat. Maar goed, toen dat bekend was, toen was ik toevallig in Den Bosch. En daar zit dus wel nog een Sephora. Dus toen dacht ik van, nu kan ik er nog naartoe. Wat zou ik nog willen hebben? Nou, en dat is Makeup Forever Aqua Brow. Dit is echt zo'n voorbeeld van een product wat echt door beautyblogs een gigantische hype is geworden. En je hoort er ook nog steeds heel veel mensen over. Dit is dus een soort gel-achtig iets waarmee je dus je wenkbrauwen bij kan tekenen. Ik heb voor mezelf hele lichte wenkbrauwen, waardoor ze nauwelijks zichtbaar zijn. Dus om een beetje uitdrukking in mijn gezicht te krijgen, moet ik wel mijn wenkbrauw een beetje aanzetten. En ik had hier heel veel over gehoord en ik had op zich niet zo'n haast mee om hem te kopen. Maar ja, toen dus bekend was dat Sephora zou verdwijnen, dacht ik, nou weet je wat, ik koop hem en dan ga ik het gewoon proberen. En ik moet zeggen dat ik het heel erg fijn vind. Ik heb het nu weer gebruikt en het geeft best wel een natuurlijk effect. Ik krijg echt heel erg vaak reacties op mijn wenkbrauwen van mensen van, oh, je wenkbrauwen zijn echt heel erg lelijk. Nou, dan denk ik, en bedankt. Beetje flauw misschien voor mij. Maar ik krijg er nog best wel eens veel commentaar op. En de ene keer ben ik het ook wel mee eens. Dan denk ik van, nee, hoe ik het nu heb gedaan is geen succes. Maar ik moet zeggen dat ik hier wel tevreden over ben. Dus hopelijk krijg ik nu geen hele flauwe reacties van je wenkbrauwen zien er niet uit. Want naar mijn mening valt dat op dit moment wel mee. Maar ik ben er heel blij mee. Het blijft goed zitten. Het werkt prettiger dan een potlood of dan een poeder.
En tot nu toe bevalt het heel erg goed. Dus ik snap de hype ook wel weer. Om nou te zeggen, het is een miracle product, dat weet ik niet. Maar ik vind hem wel erg fijn. Als laatste deze. Dit is eigenlijk niet een product wat ik echt in maart heel veel gebruikt heb. Maar ik heb hem eigenlijk pas net een week of zo ontdekt. Maar ik wilde hem toch heel erg graag eventjes in de video gebruiken. Want ik heb pas een video gemaakt met mijn budget must-haves. En daarin vertelde ik al van ik heb nog nooit echt een hele goede budget mascara gevonden. En toen zat ik een paar dagen later, was dat geloof ik, zat ik een beetje video's van een Amerikaanse YouTuber te kijken. En ik weet ook niet meer wie het was, want het was niet iemand die ik normaal echt volg. Maar toen liet ze deze zien. En dit is de Essence I Love Extreme Crazy Volume Mascara. En daar was ze heel erg enthousiast over. Ik dacht, nou ja, oké, leuk. En toen dacht ik, ik ga toch nog eens even opzoeken om er meer informatie over te vinden. En toen zag ik dus dat hij echt een gigantisch borsteltje heeft. En dat het borsteltje eigenlijk heel erg in de buurt komt van mijn Max Factor Full Lash Effect. Waarvan jullie misschien wel weten dat dat echt mijn absolute favoriete Holy Grail mascara is. En het borsteltje van deze komt er dus heel erg bij in de buurt. Toen dacht ik, hey, die moet ik gaan proberen. Dus ik heb hem gekocht bij Kruidvat. En ik moet zeggen, ik ben echt heel erg enthousiast. En ik ben ook vooral heel erg blij dat ik nu eindelijk een beetje een goedkope mascara heb gevonden. Want ik vind Max Factor Full Lash Effect heel erg fijn. Maar als je hem buiten een aanbieding koopt, dan is hij echt iets van 17 euro. Nou, dat vind ik een beetje idioot voor een drogisterij mascara. En deze is echt 2,50, 3 euro, iets in die sferen. Ik heb hem nu ook weer gebruikt. Ik ben gewend om zo naar voren te gaan dat hij dan gaat focussen. Dat doet hij niet. Maar ik heb hem dus nu weer gebruikt. En hij geeft gewoon echt het effect wat ik wil. Dus ja, ik ben super tevreden. Hij blijft goed zitten. Ik had gisteren een dag dat ik eventjes heel erg veel heb gehuild. Geen bijzondere redenen, maar soms heb je zo'n dag. En zelfs toen bleef hij verrassend goed zitten. Ik heb soms met mascara's dan dat ik echt zo foesh van die zwarte druppels zo over mijn gezicht heb. Nou, dat heb ik met deze dus niet. Dus dat is ook nog weer een pluspuntje. Ik heb wel gehoord dat hij gedurende de dag een beetje kan gaan vlekken. Of in ieder geval dat hij een beetje kruimelig wordt. Maar daar heb ik tot nu toe nog geen last van gehad. Dus ja, ik ben echt heel erg blij dat ik eindelijk een goede budget mascara heb gevonden. Dus als je fan bent van Max Factor False Lash Effect en van echt flinke, dramatische wimpers met heel veel volume houdt, dan is deze echt een aanrader om een keertje te proberen. Voor zo weinig favorieten ben ik eigenlijk nog heel erg lang aan het kletsen geweest. Ik doe mijn best om video's soms wat compacter te maken. En de ene keer lukt het wel, de andere keer lukt het niet. Sorry. Maar hopelijk vonden jullie toch nog leuk om naar te kijken. En ik ben enthousiast over deze producten. Ik ben vooral heel erg blij dat ik een fijne mascara heb gevonden. En ik vind die Eau de Toilette van Kruidvat ook echt fantastisch. Sowieso alle dingen die ik nu heb laten zien, anders zou ik ze niet in dit filmpje laten zien. Wat me trouwens opvalt is dat ik deze maand helemaal geen huidverzorging als favoriet heb. Maar ja, ik ben wel dingetjes aan het uittesten, maar er zit nog niet echt iets tussen waarvan ik zeg, wauw, dit is het. Dus vandaar dat Tine even niet in mijn favoriete video zitten. Maar dat komt vast komende maand alweer en dan zie je die weer misschien hele andere dingen terug. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!